Hallo allemaal, wij zijn hier op Roompot Hillview Resort Grand Foire. Dit is een gloednieuw park in het midden van de Ardennen. En ik ga jullie in deze video alles laten zien. Blijf kijken! En dit balkon maakt het natuurlijk helemaal af. Dit is het restaurant Bois de Bois. Het ziet er echt super leuk uit en ik ga hier vanavond een hapje eten, dus ik ben benieuwd. We zijn nu in het stadje Bouillon. Dit is een half uurtje rijden van het park en het staat vooral bekend om dit kasteel. Kom, we gaan kijken! De leuke dingen die je hier kan doen is mountainbiken. En dat gaan wij nu doen. Jongens, dit is de indoorspeeltuin. Dit was onze video van Roompot Resort Grand Foire. Ik vond het een leuk park in een mooie omgeving.
Het is een heel nieuw park, dus het moet nog wel een beetje groeien. Vond je deze video nou leuk? Geef een duimpje omhoog en abonneer je op ons kanaal. Dan zie ik jullie bij de volgende. Doei doei!